een geluiden om me heen. Het bos is al lang wakker. Ik ben hier voor mijn eerste uitzending van Buitengewoon. En een prachtig moerasbos in de Achterhoek. En ik ga op ontdekkingstocht door de moerasbossen, beekbegeleidende bossen. Die zijn ontzettend zeldzaam in Gelderland, maar ook in Nederland. En heel waardevol voor het ecosysteem. Hier komt prachtige flora voor. Hele bijzondere vogels. Oud bos. Voor mij wel een ontdekkingstocht, want ik ken de Achterhoek niet heel erg goed. Ja. Ja, je hoort ze zelden, maar ik zie hem toch. Een middelste bonte specht. Ja, wat kleiner als de grote bonte. Hele mooie zalmroze kleurige broek. Wat bijzonder is, is ze zitten niet echt rechtop tegen de stam, maar meer op de horizontale delen van de boom of het tak. En loopt daar dan heel rustig overheen op zoek naar voedsel. Nou, als ik jaren geleden had gezegd dat ik hier een middelste bonte specht had gezien, zouden mensen echt zeggen, je bent niet goed wijs. Want vanaf 1996 ongeveer is het eerste moment dat die spechten hier gingen broeden. En inmiddels overal hier in de Achterhoek, in dit soort prachtige bossen, is die eigenlijk heel gewoon geworden. Daar waar die in de rest van Nederland langzaam opschuift, zou je hem hier toch, zoals hier in Bek en Delle, met enige regelmaat moeten kunnen zien. Roffelt niet zo vaak als een grote bonte specht, waardoor je vaak de aanwezigheid wel hoort in het bos. Maar deze zit gewoon heel rustig op de tak, op zoek naar ongewervelde diertjes tussen het schors.